Ja, hij doet het. Ja hoor, hij doet het. Geweldig. Wauw. Hoe is dat dan? Kunnen praten zonder microfoon in mijn handen en toch horen jullie mij allemaal. Knap, hè? Hé? Oh, zit hij daar? Oké. Volgens mij heb ik al een idee waar de slimste kinderen ter wereld, waar die precies wonen. Volgens mij wonen ze hier, of niet? Ja. Nee? Oké. Ja. Nog eens even iets, want jij steekt je hand omhoog. Dat mag dadelijk ook vragen stellen, mag allemaal. Maar ik begin gewoon even bij het begin. Mijn naam is Björn. Ik heb de eer om jullie te mogen verwelkomen hier in de aula van de universiteit, bij dit kindercollege. Het wordt heel erg leuk en heel erg interessant, dat sowieso. We hebben een vol programma, dus ik hou het een beetje kort nu. Want wat gaan we doen? We krijgen natuurlijk een college van een echte professor. En we krijgen nog een quiz en we krijgen naderhand nog gelegenheid om vragen te stellen. Kortom, heel veel te doen. Iets over de aula waar jullie nou zijn van de universiteit. Prachtige ruimte. Hier wordt nooit les gegeven. Dit is voor speciale evenementen. En dit is heel speciaal, want jullie zijn er vandaag. Hoe speciaal is deze ruimte? Hier gebeuren bijzondere dingen. De koningin is hier ooit geweest toen ze nog koningin was. Koningin Beatrix is nu prinses, hè. Die zat op de stoel nummer 25 hier vooraan. Dus dan moet je straks maar eens kijken. Volgens mij is dat hier ergens. Stoel nummer 25. Ja, kijk eens aan. Daar zit je op de plek van prinses Beatrix. Nou, dat is toch geweldig gewoon. Hallo allemaal, van harte welkom. Oudersverzorgers ook van harte welkom natuurlijk. Ik heb me laten vertellen dat jullie met ongeveer 250 zijn. Maar ik vind het een beetje stil. Is het ook 250? Als ik nou zeg, goedemiddag allemaal, welkom hier bij Kindercollege. Zijn jullie hier met z'n allen vandaag? Hebben jullie er zin in? Hallo, welkom! Nog een keer, want dit is allemaal een beetje... Goedemiddag, kinderen. Hebben jullie er zin in vanmiddag? Ja! Hebben jullie je rode kaart en je groene kaart bij je? Ja! Wonen hier enkele van de slimste kinderen van de wereld? Ja! Dat wou ik zeggen, ja, inderdaad. Nou, niet hier in de aula, hè. Zijn jullie al zo slim gewoon dat jullie dat al opmerken? Nou, geweldig. Kan niet meer mis gewoon. Wat gaan we doen? We gaan met het eerste deel beginnen van het programma. En dat is een kleine quiz. Om even te kijken, even een beetje in de stemming te komen. Jouw kleine quiz. Daar heb je die groene kaart ook voor nodig. En de rode kaart. Ja, die hebben jullie allemaal gekregen. Goed zo. Een aantal vragen. Die ga ik zo stellen. Die zien jullie dadelijk ook op het scherm verschijnen hier. En dan mag je antwoorden met een groene kaart of een rode kaart. Als je denkt dat dat het goede antwoord is. Ja? Oké. Zullen we even kijken. Gewoon even een vraagje in het wild. Ja, gewoon. Wat is de hoofdstad van Spanje? Is dat groen Madrid of rood Barcelona? Nou, dat lijkt me helder gewoon. Volgens mij is het merendeel van jullie weet het. Groen Madrid. Heel goed. Dan zijn we er klaar voor. Ik ga de quiz starten. Even kijken. Ja, daar komt hij aan. Een hele grote PowerPoint. Even kijken. Oh, dat gaat altijd mis, hè? Zo.
zul je altijd zien, hè? Even zien. F5. Zo. Dat is hem. En daar komt hij allemaal. Ja, dat is maar meteen vraag 1. Steek maar een groene kaart op als je er zin in hebt. Heb je er zin in de quiz? Mooi. Dan heb ik hem niet voor niks gemaakt. Een paar rode zeg. Nou. Zeker weten? Want dan gaan we beginnen. Oké. Eerste vraag. Oh nee, dit is gewoon een afbeelding van een mus. Die vond ik gewoon leuk om erbij te zetten. De eerste vraag. Hoe heet de quiz die door Philip Freriks gepresenteerd wordt, waarin de deelnemers voor elk antwoord seconden kunnen winnen? Is dat rood, de pinterste mens? Of is dat groen, de slimste mens? Rood, de pinterste persoon? Of groen, de slimste mens? Heel veel groen. Kijken jullie de quiz ook wel eens? Ja? Nee, ja. Ja, over het algemeen wel. Oké. Ik ben benieuwd wat het antwoord is. Groen, de slimste mens. Ah, perfect. Volgende. Stukje Engels. Wat is de Engelse benaming voor kunstmatige intelligentie? Is dat rood, artificial intelligence? Of is dat groen, artificial cleverness? Ik zie veel rood. Een beetje groen ook gewoon. We zullen eens kijken wat het goede antwoord is. Artificial intelligence. Nou, dat gaat lekker. Ja, toch? Prima. Vraag 3. Zijn er ook kinderen die al schaken? Ja? Ja, wel een paar, hè? Gewoon. Weten jullie wie Kasparov is? Kasparov? Niet Kaspersky, hè? Dat is iets anders. Kasparov? Oké. Dat was dat is een hele grote schaker. Hij is wereldkampioen geweest. En die heeft het opgenomen tegen deze computer. Maar hoe heet die computer? Is dat rood, deep blue? Of groen, deep impact? Kijk, nou zie ik toch eens even kijken. Toch wat meer afwisseling zo. Nou, ook voor de schaakliefhebbers onder jullie, misschien wel goed om te weten. Het goede antwoord is deep blue. Deep impact is een film volgens mij. En ook spannend ook nog. Vraag 4. Toen wij in Duitsland waren, toen zei mijn vriendin een keertje tegen mij: Björn, du bist slim. En toen dacht ik van, nou, dat is een compliment. Maar wat bedoelde ze nou precies? Want ik heb het later maar eens opgezocht. Is dat rood? Schrander? Of is dat groen? Slecht. Schrander of slecht? Weten jullie trouwens wie dit is, of niet? Wie is dat dan? Merkel, ja, inderdaad, ja. Hij wil weer een aparte groet, maar ja, dat is iets met Duitsers en groeten. Ik weet niet wat het is. Dus dat wel. Het goede antwoord is slecht. Dankjewel. Hoorden jullie dat? Die jongen die zei, je bent niet slecht, je bent goed. Nou, dat vind ik, je hebt nu al gewonnen gewoon. Ja, trouwens, je kunt niet winnen met deze quiz. Je kunt alleen maar gewoon heel veel leuke antwoorden krijgen. We gaan naar de vijfde vraag en dan ook de laatste vraag. En daarna krijgen jullie dus het college van professor Fons van der Vijver. Die zit er al helemaal klaar voor. Als je je rechteroog dicht doet, kun je dan wel of niet over je rechterschouder kijken? Rood wel, groen niet. Ja. Nou zie ik jullie toch al stiekem een beetje kijken, hè? Zo van, nou, lukt dat nou wel of lukt dat nou niet? Wat denken jullie? Ik denk namelijk ook van niet. Nee, hè? Lastig, hè? En andersom. Als je het wel kan, dan mag je je eventjes bij... eens even kijken, kennen jullie de oliemeulen hier in Tilburg? Ja. Dan mag je je daar even aanmelden, want daar hebben ze ook uiltjes nodig en zo. Want die kunnen namelijk hun hoofd helemaal zo bewegen, dat ze 360 graden kunnen kijken. Voor je linkeroog geldt dit trouwens ook. Nou, we zijn klaar met deze quiz. Dus bijna. Bijna zijn we klaar, want wat was er ook alweer aan het einde van de quiz? Oh ja, even applaus voor jezelf. Je hebt hartstikke goed gedaan.
En ik wil even weten. Ik wil even weten, want het gaat tenslotte vandaag over de slimste kinderen gewoon. Ik wil even weten of jullie iets kunnen onthouden. En kennen jullie de box? Als groet? Ja? Ik wil namelijk even een groet met jullie uitproberen en die moeten jullie onthouden. En dan kan je hem na het college kan je hem, doen. Dus dan moet, maar dan moet je hem helemaal goed doen. Ja? Dus die wil ik even met iemand oefenen. Ik wil graag even een vrijwilliger. Even kijken of ik iemand kan voeren. Dus even zien. Ja, wil jij even mee naar voren komen? Hoe heet jij? Maartje. Maartje. Wil je Maartje even een applaus geven? Oké, Maartje, we gaan de box doen. Die gaan we eerst even los doen. Kunnen we hem zo doen? Ja, goed zo. Oké, let op. Dit moeten jullie onthouden. Dat moeten jullie straks kunnen doen. Oké, ik zeg box. Skybox. Xbox. Xbox 360. Huppakee. We hebben hem één keer gedaan. Zullen we hem nog één keer doen? Oké. Box. Skybox. Xbox. Xbox 360. Dat is hem. Dankjewel, Maartje. Applaus voor Maartje. En we gaan nu over naar het hoofdprogramma, namelijk naar de echte professor. En jullie konden al goed klappen, het was al best wel hard, maar nu wil ik echt een heel hard applaus. Voor professor Fons van Vijveren. Goedemiddag jongens en meisjes, ook welkom aan de papa's en de mama's. Mijn naam is Fons van der Vijven en ik ben psycholoog en ik hou mij bezig met mensen uit allerlei verschillende culturen. En ik ben geïnteresseerd in hoe die mensen hetzelfde zijn en hoe die mensen anders zijn. En mensen zijn hetzelfde op een aantal gebieden, zijn anders op een aantal gebieden. En waar ik het vandaag over wil hebben, dat is in hoeverre wij nou hetzelfde zijn en anders zijn als we praten over slim zijn. Slim noemen we in de psychologie intelligentie. Af en toe heb ik een moeilijk woord nodig. Ik hoop dat intelligentie, dat is niet al te moeilijk, hè? Intelligent. Juist, intelligent. Dus ik ga het hebben over waar de slimste kinderen van de wereld wonen. En dan ga ik eerst iets vertellen over cultuur. Daarna ga ik iets vertellen over hoe slim kinderen zijn. En Björn heeft al laten zien dat de kinderen hier in Tilburg heel slim zijn. Maar ga dus kijken of dat nou ook de slimste kinderen van de wereld zijn. Goed, ook als je niet in Tilburg woont, mensen hier uit de omgeving, gaan eens kijken hoe dat zit nou met slim zijn. Eerst iets over cultuur. Cultuur, dat denk je misschien aan de Schouwburg, aan 013, aan Concertgebouw. Maar cultuur, als we het hebben binnen deze universiteit over cultuur, dan bedoelen we meestal iets dat heel veel breder is. Dan praten we niet over kunst en cultuur, maar dan praten we bijvoorbeeld over de Nederlandse cultuur. En dat is heel veel breder. Dat heeft ook te maken met welke taal we spreken. Dat heeft te maken met wat we goed vinden, wat we niet zo goed vinden. Dat heeft te maken met wat je doet als je iemand tegenkomt die je niet kent. We hebben bijvoorbeeld de neiging om als mensen niet kent, die geven een hand en dat stellen we ons voor. Maar in andere landen gebeurt dat heel anders. Daar buig je bijvoorbeeld. En dan moet je weten of je eerst moet buigen of tweede moet buigen. Ja? Er zijn dus allerlei verschillen tussen culturen. En daar wil ik het vandaag met jullie over hebben. Dus cultuur is eigenlijk heel breed. Cultuur bepaalt bijvoorbeeld ook in wat voor huis je woont. Eigenlijk heel gek. Maar als je bijvoorbeeld naar België gaat, dan zie je al dat het huis net iets anders uitziet dan hier. Eigenlijk een beetje gek, hè? Die zou best in hetzelfde huis kunnen wonen. Toch is dat niet zo. Dan bouwen ze net even andere huizen. Dit is een voorbeeld van een huis in Japan. Het is een huis, het is bedoeld dat mensen erin wonen. Wat je met het huis doet, dat is overal hetzelfde. Het ziet er allemaal anders uit. Een huis in Japan. Dit is een huis van
oude Amerikaanse Indianen. Oud in de zin van dat die daar al heel lang wonen. Tegenwoordig heten die mensen First Nations, de mensen die het eerst in het land wonen. En die mensen die hadden daar, die liepen achter hun vee aan. De vee, dat trok steeds verder over steppes, ja, over grote stukken groen. Die bouwden huizen die ze mee konden nemen, letterlijk, die ze op hun rug konden zetten. Dus die moesten een heel lichte huis hebben. Zo'n huis als hier nu staat, dan kun je opvouwen en dan kun je achter je aanslepen. Ja? Een heel ander soort huis. Hier heb je huizen van bosjesmannen. Bosjesmannen, tegenwoordig worden ze ook wel Khoi Sam genoemd, die wonen op de grens van Zuid-Afrika, Botswana en Namibië. Meeste in Botswana. Het is niet heel goed te zien, maar dit is een soort hut. In Botswana er is het bijna altijd heel warm. Dus zet er aan verwarming? Nou, dacht ik niet, hoeft niet. Ja? Die hebben dus heel simpele behuizing. Maar de functie, ja, wat je mee doet met huizen, is precies hetzelfde. Dit is bijvoorbeeld van een huis in Hongkong. Een enorm flatgebouw in Hongkong. In Hongkong daar wonen heel veel mensen. Ja? Beetje minder dan in Nederland, maar ongeveer een iets kleiner aantal, maar op een paar vierkante kilometer. Ze wonen heel dicht op elkaar. Dus heel veel huizen zijn daar enorm hoog. Dus die wonen in hele kleine huisjes. Ja, die zijn ook heel gehoorig, je moet er ook heel stil zijn. Hongkong is ook vreselijk druk. Als je in spitsuur in Hongkong in de metro gaat, heel veel mensen gaan met de metro, dan moet je ook heel goed uitkijken. Je hebt bijvoorbeeld in de metro, daar staan strepen op het perron, waar je moet instappen en waar je uitstapt. En als je er geen nerg in hebt en je gaat staan waar je moet uitstappen, dan komt iemand jou vertellen, is niet de bedoeling hier, jij gaat instappen, jij moet daar staan. Ja, alles is daar heel erg geregeld. Omdat het met z'n allen op het kluitje woont. En dan moet je dus dingen goed organiseren. Nou, wat is nou interessant aan deze vier dingen? Die lijken totaal niet op elkaar, maar het zijn allemaal huizen. Dus ze doen allemaal hetzelfde. Onderdak geven, maar op een heel verschillende manier. Dus ze zijn allemaal anders, maar ze zijn ook allemaal hetzelfde. Er is, zoals het met heel moeilijk woord heet, eenheid in verscheidenheid. En dat zie je heel vaak. Huizen, eten. Wat wij eten, dat verschilt over culturen, maar dat we eten verschilt helemaal niet. Ja, we hebben allemaal taal. De talen verschillen. Als jij in China opgegroeid was, dan zou je waarschijnlijk het verschil tussen een L en een R en tussen een V en een W niet kunnen uitspreken. Maar je zou wel allerlei klinkers heel veel beter kunnen uitspreken dan wij nu doen. We hebben bijvoorbeeld maar één manier om een E uit te spreken. In China, daar hebben ze een E die naar boven gaat, E-E, en die naar beneden gaat, E-E. En die woorden met verschillende E's hebben verschillende betekenissen. Dus je moet heel goed opletten dat je het goed uitspreekt, zodat de andere goed kan verstaan. Dus er zit eenheid in de verscheidenheid. En dat gaat soms heel ver. In het verkeer vinden we het allemaal heel normaal dat mensen rechts rijden, links lopen. Maar er zijn landen waar dat anders is. Die landen die staan op dat kaartje, dichtst bij ons is Engeland, Groot-Brittannië en Ierland. En daar rij je aan de andere kant van de weg. Ja? In Australië precies hetzelfde. Drive on left in Australia. Rij aan de linkerkant in Australië. Als je vroeger in Engeland van de boot afkwam, vanaf Nederland, dan stond er een bordje, dank u dat u links rijdt. Een hele vriendelijke manier om te zeggen, denk u eraan, u moet hier links rijden. Ja? Dat was even wennen, want je stuur zit bijvoorbeeld in je auto aan de verkeerde kant. Dus dat is nogal anders. Voor die mensen in Engeland, in Zuid-Afrika, in Australië, in India, is het heel gewoon dat alle verkeer aan de andere kant van de weg rijdt. Als je dat nog nooit gedaan hebt, is dat heel gek. Ja? Maar dat went heel snel. Wat ik vind dat moeilijk, maar dat is mijn persoonlijke ervaring, wat heel moeilijk went, is dat je als voetganger, als je oversteekt, naar de andere kant eerst moet kijken. Ja? Want het verkeer komt van de andere kant sneller dan in Nederland. Dus daar moet je in het begin heel erg aan wennen. Maar dat gaat helemaal goed. Dus wij kunnen met z'n allen afspreken, we gaan links rijden. We kunnen met z'n allen afspreken, we gaan rechts rijden. Maakt allemaal niet uit, maar we moeten een afspraak hebben. In Zweden, is een aantal jaren geleden, hebben ze van op één nacht besloten,
En dan gaan we allemaal in plaats van links gaan we rechts rijden. Op één dag werd dat besloten. En dat ging ook redelijk goed. Dus wat bedoel ik met cultuur? Met cultuur bedoel ik wat je vanzelfsprekend vindt. Ja? Wat je bijvoorbeeld, dat je tegen volwassenen u zegt. En dat je onder elkaar je zegt. Er zijn heel veel talen waar dat heel anders is. In het Russisch, daar kan een ouder tegen een kind u zeggen. Heel gebruikelijk daar. Wij doen dat helemaal niet. Goed, intelligentie. Wie is volgens jullie de slimste persoon ter wereld? Ik. Waarom? Sorry? Oké. Slimst, want hoogste cijfers in de klas en hoogste CITO-scores. Dus dat zijn verwijzingen naar hoe slim iemand is. Ja? Leonardo da Vinci. Waarom was Leonardo da Vinci heel slim? Ja, Leonardo da Vinci is heel slim, want die kon heel veel. Die kende heel veel wetenschap en hij was heel creatief. Ja? Einstein, daar kom ik dadelijk op. Ja, heel goed. Socrates, oké. Columbus. Columbus was slim, maar die had ook heel veel moed. Die had heel veel lef. Wie? Oh, de makers van Pokémon. Kijk, heel anders. Ja? Jouw vader. Waarom is jouw vader de slimste man van de wereld? Hij is elektricien. Kijk. Wat je ziet is dat er allerlei verschillende mensen de slimste zouden kunnen zijn. En dat er allerlei verschillende redenen zijn waarom een persoon de slimste is. Laten we nou eens verder kijken. Misschien kunnen we dadelijk bij de vragen er nog even op terugkomen wie de slimste is. Een voorbeeld is Einstein. Einstein, dat was een heel beroemd natuurkundige. Waarom is hij bekend geworden? Dat is iemand die gooide theorieën die 300-400 jaar oud worden. Die gooide allemaal opzij. En die zei, ik heb een beter voorstel. Hij had me gelijk ook. Heel knap. Om zoveel wetenschappers voor hem, om daar beter te zijn. Die man die was heel goed in wiskunde. Maar hij was ook een beetje een ondeugende jongen. Hij was zelfs zo ondeugend en hij wilde eigenlijk helemaal niet werken op school. Hij is bijna van school gegooid. Omdat hij niet, daar vond hij maar niks op school. En later bleek dat hij dus een wereldberoemd natuurkundige zou worden. Mozart. Kennen jullie Mozart? Oké, goed. Dan hoef ik het fragment niet te laten horen. Mozart was een heel beroemd componist. En die man die was in een aantal opzichten geniaal. Hij is niet oud geworden, maar die heeft zo ontzettend veel mooie muziek gemaakt. Ja, dat is heel knap. Ja, ik dacht dat hij 35 geworden was. Hij is heel jong gestorven. Hij is aan een ziekte gestorven. Hij heeft ontzettend veel muziek gemaakt. Hij was daar heel knap in. Mozart schijnt even, ik heb eens gehoord dat Mozart, die ging naar een muziekvoorstelling toe. En die muziekvoorstelling was geheim. De muziek die daar gemaakt werd, daar mocht niemand de bladmuziek van hebben. Die mocht niet bekend raken. Mozart ging naar dat stuk muziek en dat duurde redelijk lang. Kwam thuis en schreef alles uit voor alle instrumenten. Geweldig. Ja? Dus die man die was geniaal in dat soort dingen. Oké, even het stukje afspelen. Het stukje muziek, ik hoop dat het goed gaat. Die ken je wel? Dit is Eine kleine Nachtmuziek, een van de veel bekende, heel bekende stukken van Mozart. Dan gaan we naar iemand anders. Wat dichter bij huis. Mark Zuckerberg. Is Mark Zuckerberg intelligent? Mark Zuckerberg was trouwens een uitstekende student die overal de hoogste punten haalde. Ja? Die Windows heeft bedacht, Bill Gates. Ja. Maar deze meneer, die is ergens goede 30 jaar,
En die bezit meer dan 70 miljard dollar. Dus die is redelijk succesvol. Ja, hij is begonnen met Facebook. Hij heeft dat opgezet. En dat bleek een enorm succes te zijn. Er zitten al een paar miljard mensen op Facebook. Dus hij had een buitengewoon goed idee om mee te beginnen. Is dat slim? Ja, een leek erop. Is dat buitengewoon slim? Daniel Tammet. Die kent waarschijnlijk niemand, maar dat is een man. Die heeft een enorm geheugen. Als je die man een lijst van een paar honderd cijfers geeft, dan kan hij die één voor één allemaal herhalen. Ja? Er zijn heel interessante dingen over hoe hij dat doet. Het schijnt zo te zijn dat als die mensen, er zijn er meer zoals hij, die hebben een enorm geheugen en als je cijfer voorleest, cijferreeks voorleest, dan is het net alsof ze een wandeling gaan maken. Dan maken ze een reis. En dan weet hij laterhand welk die allemaal gezien heeft onderweg. En ieder punt op de reis, daar heeft hij een cijfer bij. Ja, dat heeft dus een enorm geheugen. Is die man slim? Hij is heel slim omdat hij een groot geheugen heeft, maar voor de rest is er eigenlijk helemaal niks bijzonders met zijn slimheid, met zijn intelligentie. Hij is dus heel slim op één specifiek gebied. Zoals Mozart ook. Mozart was heel slim op één specifiek gebied. Als je nou gaat kijken, en nou komt onderzoek om de hoek kijken. Wat kan een slim kind? Dan heeft dat te maken met hoe goed je kunt redeneren, hoe goed je kunt nadenken. Dat heeft te maken met hoe snel je kunt beslissen. Dat heeft te maken met hoe goed je problemen op kunt lossen. En in heel veel landen heeft het ook te maken met gehoorzaamheid. Een slim kind is een kind dat weet wanneer het moet luisteren en wanneer het mag praten. Ik neem aan dat jullie ouders daar allemaal heel gelukkig mee zijn met die definitie. Er zijn heel veel landen waar een slim kind heel precies weet wanneer hij stil moet zijn. In Nederland vinden we dat helemaal niet zo belangrijk, gehoorzaamheid. We denken dat een gehoorzaam kind is niet noodzakelijkerwijs een slim kind. Maar op andere plaatsen is het wel zo. Wat je dus ziet, dat is, en dat is interessant, dat wat een slim kind kan, hangt samen met waar je woont. Als jij bijvoorbeeld in China zou wonen, als jij in Afrika zou wonen, is de kans heel groot dat gehoorzaam zijn, braaf zijn, veel meer onderdeel is van slim zijn. Dan gaan we even naar intelligentie toe. Wat is nou intelligentie? Nou, intelligentie, dat is een soort uitvinding van psychologen. En dat is meer dan 100 jaar geleden begonnen. Hoe begon dat? Er was een schoolinspectie in Frankrijk. En die schoolinspectie die kreeg klachten van hoofden van scholen. Wat waren de klachten? We hebben nogal wat kinderen op onze scholen en die kunnen heel moeilijk leren. En de onderwijzers klagen dat het zo moeilijk is om die kinderen veel bij te brengen. En we wilden die kinderen eigenlijk speciaal onderwijs aanbieden. 100 jaar terug was er geen zonder onderwijs. Ja? Iedereen zat in dezelfde klas. En de vraag aan de psychologen was, kunt u nou niet eens een testje maken om die kinderen op te sporen? Ja? Kun je dus een testje maken waardoor wij op kunnen sporen welke kinderen waarschijnlijk moeite zullen hebben met het volgen van onderwijs? Ja? Welke kinderen problemen zullen hebben met de meesters en de juffen, omdat ze dingen niet begrijpen? Nou, Binet en Simon zijn aan de slag gegaan, die wilden intelligentie meten. En dat heeft geleid tot een intelligentietest. Waar je allemaal taakjes, en dat gaat over redeneren, dat gaat over ruimte, en dat gaat over allerlei dingen die wij nog steeds vinden dat belangrijk is voor intelligentie. Dus wat je ziet, dat is dat daar in Frankrijk, meer dan 100 jaar geleden, is een ontwikkeling ingezet die enorm belangrijk geworden is. We hebben nog steeds allerlei intelligentietests, ook in Nederland. En zij kwamen met het begrip IQ. En IQ is een maat voor intelligentie. Ja, dat is je score op een test. Nou, hoe ziet die verdeling van scores eruit? Dit is een wat ingewikkeld verhaal, maar dat betekent hier dat heel veel kinderen rond het gemiddelde zitten. En dat er relatief weinig kinderen helemaal niet zo slim zijn en relatief weinig kinderen heel slim zijn. Dat is overal zo. Ja, de meeste kinderen zitten in het midden.
als je nou in intelligentie geïnteresseerd bent, wat willen die psychologen daar weten? Nou, die willen iets weten over redeneren, over kennis, over geheugen en over ruimtelijk inzicht. Bijvoorbeeld, dit is een bekend voorbeeld van een redeneertest. Wat moet er in dat witte stukje? Welke van de 6 mogelijkheden zou passen in dat witte stukje? 4. Heel goed. Als je 4 hier naartoe beweegt, dan heb je een mooie complete figuur. Heel goed. Dit is iets wat redeneren meet. Oké. Nog een voorbeeld. Wat moet hier komen? Hetzelfde verhaal. 3. Iedereen eens? Heel goed. Dan moet 3 komen. Ja? Dus dit zijn allemaal testjes. En Nederlandse kinderen zijn heel goed in dit soort testjes. Dit zijn testjes die heel veel gebruikt worden om intelligentie te meten. Kennis. Björn vroeg, wat is de hoofdstad van Spanje? Wat is de hoofdstad van Polen? Warschau. Heel goed. Wie is deze meneer? Oeps, die is kennelijk wel heel bekend. Misschien niet allemaal om de goede reden, maar hij is wel heel bekend. Dus haakjes, is deze meneer slim? Nee! Daar denkt hij zelf heel anders over. Als je hem vraagt of hij intelligent is, dan zegt hij, ik ben naar de beste universiteit gegaan en daar ben ik geslaagd, dus ik ben heel slim. Goed, maar we weten allemaal wie deze persoon is, dat is duidelijk. Oh. Geheugen. Dingen die voorgelezen worden en die je daarna moet vertellen. Wat die Daniel Dammett zo goed kon. Ja? Daar zitten heel belangrijke cross-culturele verschillen in. Rui, ik kom daar dadelijk op terug. Doolhoofd. Die heb je al wel eens gedaan, denk ik. Je begint hier linksonder. En je moet hier uitkomen. Hoe moet je doorheen een doolhof lopen? Nou, ik heb het hier laten zien. Op deze manier ga je doorheen een doolhof. Ja? Leuke puzzeltjes. Deze, en dan wordt het even wat moeilijk, deze doolhof worden gebruikt om te kijken of jij een goed ruimtelijk inzicht hebt. Of jij goed met de ruimte om je heen om kunt gaan. Wat is er nou interessant aan die doolhoven? Er waren 100 jaar geleden, is een psycholoog. Die heeft heel veel landen bereisd en die nam overal een testje mee. En dat testje waren doolhoven. Dus die man, die had na een aantal jaren ontzettend veel gegevens, omdat hij overal doolhoven afgenomen had. En die meneer, die kwam tot de conclusie dat er op 2 plaatsen mensen woonden die helemaal geen ruimtelijk inzicht hadden. Die bakten er niks van op zijn doolhoven. Vreemd. Een van de eerste groepen was in Australië. Die Aboriginals. Misschien hebben we er wel eens van gehoord. De oorspronkelijke bewoners van Australië. Dat is haakjes. Aboriginals, die wonen al 60.000 jaar op dezelfde plek in Australië. Er is geen enkele groep op de wereld die al langer op dezelfde plek woont dan Aboriginals in Australië. Nou, dat is een plaatje van Australië. Dit is een voorbeeld van een groep Aboriginals. Dit is de groep die heet de Waka Waka. Mevrouw en ik gaan over een paar maanden verhuizen naar Australië en wij komen in de gebieden wonen waar Waka Waka woont. Oeps, dat gaat te hard. Dit zijn een paar voorbeelden. Die kinderen van volwassenen. Zowel die kinderen als die volwassenen, die hebben een heel donkere huid. Ja? Waarom hebben die een donkere huid? Omdat die in een land wonen met vreselijk veel zon. En als je geen donkere huid hebt in een land met veel zon, dan krijg je gemakkelijk huidkanker. Dus die donkere huid die is heel handig. Die mensen, die Aboriginals, die trekken doorheen Australië. Niet al de grote stukken, maar flinke stukken in Australië. En die hebben een bepaalde manier om de weg te vinden in zo'n omgeving. Ik heb hier een paar plaatjes van hoe die omgeving eruit ziet. Dus deze jongen die ken je wel, denk ik, hè? Een kangaroo. Een big rat, zoals die, een grote rooie, zoals die daar genoemd wordt. Dit is ongeveer het landschap wat daar speelt, wat daar aan de hand is. En die mensen die moeten dus hun weg zien te vinden in een omgeving
waar geen wegwijzers staan. Ja? Ze hebben geen tomtom. Ze willen toch van de ene plek naar de andere. Hoe doen ze dat? En daar hebben ze hun eigen methodes voor ontwikkeld. Ja? En wat ze gedaan hebben, dat is, dit is de moderne versie daarvan, maar die hebben schilderijen gemaakt, ja, en die schilderijen die maken ze met puntjes. Dat heet dot art, ja, kunst die je met puntjes maakt. Hier zie je twee typische dieren, de krokodil en een kangeroe. En wat je daar eigenlijk ziet op de achtergrond, dat is een landkaart. Ja? Dus die original art, die original kunst verwijst naar een landkaart. Dit is ook, dit geeft een landkaart van de omgeving aan. En hoe die, wat er eigenlijk gebeurt, is dat dit, samen met iets dat ze zingen, ze hebben een bepaalde manier om te zingen, om bepaalde verhalen te vertellen, dat gebruiken ze als een tomtom om doorheen de omgeving te navigeren. Voor hen zijn dit de tomtoms. Hier navigeren ze mee. En hier kunnen ze dus, hier kunnen ze over grote afstanden, weten zij, in zo'n omgeving waar echt alleen maar bomen staan en een paar rotsen, kunnen zij toch de weg vinden. Als blanke, als je dat doet, ben je ten dood opgeschreven. Dat lukt je nooit. Maar zij hebben er dus methodes voor om dat te doen. Dus wat je ziet, en dat is belangrijk voor mijn verhaal, op die testjes van die psycholoog bakken ze er niks van. Maar als je ze vrij laat lopen in hun eigen omgeving, daar hebben ze juist een uitstekend ruimtelijk inzicht. Daar kunnen ze uitstekend navigeren. Dat is gek. Ja? Dus dat ze het op een testje zo slecht doen, terwijl ze in het dagelijks leven veel beter doen. Hetzelfde verhaal voor de bosjesman. Khoi San. Die wonen in de Kalahari-woestijn. Dus op de grens van Botswana en Zuid-Afrika. Ook een stukje in Namibië. En Khoi San, die bosjesmannen, die zijn bekend omdat ze zo goed zijn in het sporen volgen van dieren. Het zijn jagers en die zijn uitstekend in het opsporen van dieren via het volgen van sporen. De goede daar, die kunnen zelf, die hebben door wanneer een dier ziek is. Ja? Die kunnen ontzettend goed sporen lezen. Ze zijn dus, ze hebben een heel goed ruimtelijk inzicht, maar op die testjes van die meneer, daar bakten ze niks van. Dus dat is eigenlijk allemaal heel ingewikkeld. Nou. En er is een intelligentietest ontwikkeld, een aantal malen al. En dan blijkt vaak dat kinderen in Vlaanderen beter scoren op de intelligentietest dan kinderen in Nederland. Dus Belgische kinderen zijn slimmer dan Nederlandse kinderen. Nee, waarom niet? Oké. Ja? Iemand enig idee? Misschien hebben ze andere tests. Nee, ze hebben allemaal dezelfde test afgenomen gekregen, ja? Ja, ik denk dat het gewoon is omdat de kinderen in Vlaanderen niet goed zijn met deze test. De kinderen in Nederland misschien een hele andere. Ja, waar het mee. Er zijn allerlei. In het belang van de tijd ga ik niet verder op in. Wat waarschijnlijk aan de hand is, is dat kinderen in Vlaanderen meer feiten hebben, die weten meer. Ja? En of ze dan echt intelligenter zijn, dat is een ander verhaal, maar ze weten meer. Wij weten bijvoorbeeld dat er ook verschillen zijn in geheugen. En we weten dat kinderen die Chinees spreken, heel goed zijn in het onthouden van cijferreeksen. Veel beter dan kinderen die Arabisch spreken. Hoe komt dat? Omdat kinderen die Chinees spreken, gebruiken hele korte woorden voor cijfers. Cijfers in het Arabisch zijn heel lang. Nou, het is een beetje net als met de kruiwagen. Je kunt er weinig stenen of veel stenen in doen. Ja? En met weinig stenen is het wat gemakkelijker. Deze, wat wij weten, is dat die Chinese kinderen zo goed zijn in die geheugentests, omdat hun taal zo goed gestructureerd is. Omdat hun taal zo goed is daarvoor. Omdat ze heel korte woordjes voor cijfers hebben. Er is heel veel onderzoek naar gedaan. Oké. Laat eens.
Even kijken naar het volgende. Hoe maak je een test geschikt voor kinderen uit een ander land? We hebben gewerkt in Zuid-Afrika en hebben geprobeerd om een test goed te maken voor kinderen daar. Wat hebben we gedaan? We hebben dus zwarte kinderen en blanke kinderen die test afgenomen. We hebben gewerkt met Swana-kinderen. Swana, dat is een van de zwarte groepen in Zuid-Afrika. Er zijn 11 verschillende groepen in Zuid-Afrika. Swana is er een van. We hebben gevraagd aan kinderen, wat ontbreekt in die tekening? Is dat, welke van de 4 ontbreekt in de tekening? Het goede antwoord is 3. Ja? Hebben ook gevraagd, wat ontbreekt hier op deze tekening? 4 mogelijkheden. Voor ons is dat redelijk gemakkelijk. 1 ontbreekt. Wat is nou interessant aan die vraag? Een badkamer is heel gebruikelijk in een huis van blanke kinderen. Zwarte kinderen die zien veel moeders met hun kind op hun rug. Dus wat wij deden, dat waren vragen stellen over dingen die de kinderen in hun alledaagse leven heel vaak zagen. En dan zie je dat kinderen het beter doen op die vragen die uit hun eigen cultuur komen. Ja? Het is logisch, maar het betekent wel dat als je een intelligentietest maakt, dat je daar rekening mee moet houden. En dat maakt het natuurlijk heel ingewikkeld. Er zijn intelligentietests afgenomen op heel veel verschillende plaatsen. En wat je dan ziet is, en hier zie je de wereldkaart met donkergroen de hoogste scores, rood de laagste scores. En hier zie je de verdeling van intelligentie per werelddeel. En dan zie je over het algemeen dat kinderen uit rijkere landen hoog scores hebben. En de hoogste scores zie je in Oost-Azië. Ja? Die kinderen in Oost-Azië scoren hoger dan kinderen van hier. Ja? Nou, ze scoren hoger, maar betekent dat ook dat ze intelligenter zijn? Nou, er is wel eens een keer gekeken naar prestaties op school. De laatste is ongeveer hetzelfde verhaal. En dit is echt een heel groot onderzoek onder 15-jarige kinderen, ontzettend veel landen. Wat je ziet is dat de hoogste scores, die worden behaald in Japan, China, Taiwan, Korea, Singapore. Dat zijn de plaatsen waar de hoge scores zitten. Ja? En in Europa meestal in Finland. Maar dat zijn dus de plaatsen waar heel hoog gescoord wordt. Hoger bijvoorbeeld ook dan in Nederland. Nederland doet het niet slecht, maar minder hoog dan dat soort landen. Nederland heeft hier... Dit is Nederland, heeft een donkere score, maar als je naar de details kijkt, dan zie je dat Nederland minder hoog scoort dan een aantal andere landen. Hoe komt dat nou? Nou, een van de redenen dat is, dat in landen als Japan, Korea, Taiwan, dat daar heel veel kinderen iedere dag 2 keer naar school toe gaan. Ik weet niet of dit een verhaal is dat je wilt horen. Wat er aan de hand is... Wat er gebeurt, dat is dat kinderen 's morgens naar een gewone school gaan, zoals jullie ook naar school gaan. En 's middags gaan ze naar een school die door hun ouders betaald wordt. Naar een privéschool, zoals dat heet. En op die privéschool worden die kinderen voorbereid om CITO-toetsen te doen, om examens te maken. Daar wordt heel veel geleerd. Ja? En het Engels heette die scholen de cram schools. En cramming, dat is dingen uit je hoofd leren. Dus die kinderen die weten ontzettend veel, die hebben ontzettend veel tijd op school doorgebracht. En het is ook niet verwonderlijk dat die daarom die tests veel beter doen. Natuurlijk doen ze beter, want ze hebben gewoon veel meer kennis. Ze weten ontzettend veel uit het hoofd. Goed, dus we komen aan de afronding van het verhaal. Wat mijn verhaal is dat hoe slim kinderen zijn... Daar weten we eigenlijk niet zo geweldig veel vanaf. We weten wel dat bijvoorbeeld in Nederland, dat wij als je kijkt naar de tests, dat wij allemaal heel hoog scoren. Maar wij scoren niet het hoogst van de wereld, beslist niet. Maar we weten niet of dat nou echt veel intelligenter is. Worden die kinderen in Japan, in Korea, Taiwan, worden die slimmer door extra naar school te gaan? Of leren, weten ze alleen maar veel meer? Dat zijn tamelijk moeilijke zaken.
Het is in ieder geval zo dat kinderen met de hoogste scores op de Q-test steeds in Azië wonen. En of dat nou echt de slimste kinderen zijn, dat is maar zeer de vraag. Nou, conclusie van het verhaal. Intelligentie is hetzelfde overal. Maar wat we met die intelligentie doen, dat verschilt. Als jij in Nederland woont, dan heb je bijvoorbeeld leren fietsen. Maar als jij in een ander land woont, dan hoef je niet noodzakelijk te leren fietsen. Dus een aantal dingen die je weet, die je kunt, die je leert, hangt nogal af van waar je woont. En als je ergens anders zou wonen, dan zou je andere dingen leren. Dan zou je een andere taal spreken. Dan zou je andere dingen weten. Kortom, waar wonen de slimste kinderen van de wereld? Eigenlijk weten we dat niet heel goed. Ja? We weten wel waar, als je de test afneemt, waar de hoogste scores zijn. En dat is in Oost-Azië. Maar of dat nou echt de slimste kinderen van de wereld zijn, dat is eigenlijk nog helemaal niet zo duidelijk. Goed, dat was het einde. Ja? Nee, veel weten is niet hetzelfde als een intelligentie, maar het is wel zo dat als je intelligenter bent, is het gemakkelijker om dingen in je hoofd te krijgen. En dus het zit wat ingewikkeld in elkaar. Goed, dit was het einde van mijn presentatie. Ik stel voor dat we nu naar de vragen gaan. En wie heeft er nog een vraag? Wie wil er vragen stellen? Kun je even gaan staan en zeggen hoe je heet? Dan mag ik die vraag in de microfoon stellen. Ik ben Maud en mijn vraag is, als je dan wil weten waar de slimste wonen, waarom maak je dan geen testjes op maat voor elk land? En dan kun je toch zien wat dan het beste scoort op zijn eigen test. Ja, dat is een hele goede vraag, een hele slimme vraag. Je kunt toch voor ieder land een eigen testje maken en dan kijken wie het slimste is. Maar als je voor ieder land een eigen test maakt, dan kun je het niet meer heel gemakkelijk vergelijken. Ja? Maar ze doen het dan wel altijd het best op de vragen van hun eigen land. Ja, dat is duidelijk. Ja. Nog iemand een vraag? Ik ben Duco, maar ik heb niet echt een vraag. Eigenlijk is het dat iedereen is slim op zijn eigen manier. En anderen zijn we slim met en anderen zijn weer slim met hun eigen dingen, zoals sport of andere dingen. Ja, heel goed. Was de vraag te verstaan? Er komt erop neer dat je op allerlei verschillende manieren slim kunt zijn. En er zijn inderdaad ook heel veel mensen die zeggen dat er veel verschillende soorten slimheid zijn. Mozart was op een bepaald terrein heel slim. Zuckerberg was op een bepaald terrein heel slim. Ja, maar die slimheid die is anders voor elk van deze. Dus je hebt mensen die zeggen inderdaad, ze hebben heel veel verschillende soorten slimheid. Ja, en dat er ook een soort schoolslimheid is. Ja. Ik heb hier nog een vraag. Kom maar naar je toe. Pak maar. Waarom maak je dan eigenlijk geen test waar op elke vraag één ding is van iedere cultuur van de wereld? Waarom maak je niet de test waar alle culturen een eigen antwoord hebben? Omdat het in de praktijk bijna niet te doen is. Ja, maar dat zou op zich zou dat een heel leuk idee zijn om dat zo te doen. Zeker, ja. Hier is ook nog een vraag. Oké. Okay. Ik ben Prindis en wij gaan ook twee keer naar school. Ook in de, want wij hebben ook pauze, dan ga je bijvoorbeeld naar huis, maar... Wij hebben toch ook twee keer school. Ja, wij hebben toch ook twee keer school. Ja, maar die schooldagen in bijvoorbeeld Korea, in Seoul, daar zijn de pauzes veel korter. Dus dan ga je eerder naar huis en daarna begint het nog eens opnieuw. Dus die kinderen die zitten van 's morgens vroeg tot vaak 's avonds redelijk laat alleen maar in school. Dus die hebben gewoon veel meer schooluren. Dan hebben we hier nog een vraag. Wie is eigenlijk de slimste van ons land? Wie is de slimste van ons land? Er is nog nooit een test gehouden waarin alle Nederlanders getest werden en waarin gekeken werd wie de slimste was. Dus dat is buitengewoon moeilijk. Wat we wel weten,
dan is dat intelligentie, slimheid, te maken heeft bijvoorbeeld met opleiding. Ja? En dat mensen die aan een universiteit studeren gemiddeld intelligenter zijn dan leeftijdsgenoten die dat niet doen. Dat weten we wel. Maar er is niet een soort algemene test gehouden van wie de slimste is. Ik heb hier nog iemand op de voorste rij. Nou, je zei van dat er in Japan, dat ze dan twee keer naar school gaan. Is dat ook op de middelbare school in Japan? Is dat ook zo op de middelbare scholen van Japan? In de middelbare scholen op Japan is dat ook zo. En dan proberen ze toegang te krijgen tot de beste universiteiten. Dat gaat vaak door, ja. Ja, het is overigens niet alleen in Japan zo. Er zijn ook andere landen waar dat zo is. Bijvoorbeeld in Turkije heb je in de grote steden heb je ook dat soort scholen. Ja. De volgende vraag komt hier van een meisje. Oké. Okay. Ik ben Lieke, ja, en ik heb niet echt een vraag, maar ik weet nog iemand die slim is. Wie dan? Willy Wortel. Willy Wortel! Willy Wortel is heel slim, want dat was een grote uitvinder. Ja, die was heel slim, ja. Ja. Die was heel origineel. Ja, helemaal gelijk. Hier komt nog een vraag. Ik ben Bram, alleen heel veel uitvinders die u net heeft genoemd, en ook bijvoorbeeld Nikola Tesla, die zijn een beetje later beroemd geworden met hun slimheid. Waarom? Eigenlijk later pas en niet meteen in die tijd. Dat is een heel interessante vraag. Waarom worden die mensen pas later beroemd en hun leven niet veel eerder? Dat heeft veelal te maken met het feit dat ze eerder in hun leven op scholen zitten. En dat ze op die scholen helemaal niet opvallen qua prestaties. Ze hebben dus helemaal geen betere prestaties dan anderen. En dat ze pas later blijkt dat als ze van school af zijn en bijvoorbeeld een eigen onderneming beginnen, dan blijkt pas hoe slim ze eigenlijk zijn. Dus die school, die vraagt een aantal dingen waar ze helemaal niet zo goed in zijn. Waar ze goed in zijn, dat blijkt pas later in het leven. Mijn naam is Donald. Hoe zit het dan met huiswerk maken op de middelbare school in Japan? Hoe zit het met huiswerk maken op de middelbare school in Japan? Die kinderen die maken vaak ook nog huiswerk 's avonds. Die maken ontzettend veel uren. En dat is in Japan zo, dat is in China zo. Er is ooit eens iemand geweest, een Amerikaan, die heeft gekeken hoeveel schooluren kinderen gemaakt hadden in Amerika en in de Verenigde Staten als ze 15 jaar waren. En die kwam tot de conclusie dat die zei, kinderen in China, die hebben eigenlijk 1 jaar meer onderwijs gehad dan kinderen in de Verenigde Staten. Omdat de dagen langer zijn, meer huiswerk enzovoort. Ja, die hebben gewoon heel veel meer onderwijs gehad. Dan hebben we hier nog een vraag. Mijn naam is Asher. En door wat is Columbus zo slim geworden? Waardoor is Columbus slim geworden? Ik denk dat Columbus een mooi voorbeeld is van iemand die dus intelligent was. Die ondernemend was. Die hele goede contacten had met mensen die hem maar geld konden helpen om zijn onderneming te doen. Dus die man, die was niet alleen, ik weet niet of hij intelligent was op school, maar hij was buitengewoon handig. Dus hij kon heel veel voor elkaar krijgen. Ja? Veel meer dan mensen om hem heen. En hij had natuurlijk gewoon heel veel durf. Je moet ontzettend veel lef hebben om die zee op te gaan. Niet weten waar je uitkomt. Niet weten hoe lang je onderweg bent. Niet weten wat je onderweg tegenkomt. Nou, dat vergt nogal wat. Hier is ook nog een vraag. Hebben we eigenlijk ook een, mijn naam is Isabelle, hebben we ook eigenlijk een slimste dier? Een slimste? Dier. Een slimste dier? Buitengewoon interessant. Zijn er ook slimmere dieren en dommere dieren? Nou, we hebben, mevrouw en ik hebben nogal wat katten gehad en het is duidelijk dat sommigen buitengewoon veel intelligenter zijn dan anderen. We hadden bijvoorbeeld een kat. En die kon de koelkast openmaken. Die kon dus zijn klauwen achter de koelkastdeur zetten om te kijken of er iets interessants te beleven was. Andere katten, die hebben dat nooit door. Sommige katten kunnen een deur openmaken.
Ja, omdat het interessant is. Anderen kunnen dat helemaal niet, dus er zit heel veel verschil in intelligentie. Wat bijvoorbeeld hele slimme dieren zijn, zijn kraaien. Kraaien en raven, die kunnen heel veel trucjes leren, die zijn heel slim. Ja. Hier komt nog een vraag. Ik ben Roel, en hoe oud is Einstein nou eigenlijk? Hoe oud is Angela? Ja, Einstein. Einstein. Einstein die heeft gewerkt. En zijn bekendste werk is van rond 1920. Hij is geboren in de 19e eeuw. En hij is gestorven ergens in de 60er jaren in Amerika. Hij is verhuisd van Europa naar Amerika. Einstein was Joods en had problemen met de Tweede Wereldoorlog. Problemen omdat hij als Joods vervolgd werd en dergelijke. Die is naar Amerika toe gegaan. Lang voordat de oorlog uitbrak was hij al naar Amerika. Ja. Hier komt het nog, hè? Ik ben Emir en zijn er in China en Japan ook hogescholen? Wat voor scholen? Hogescholen. Zijn er in China en Japan ook hogescholen? We hebben in Nederland een onderscheid tussen hogescholen en universiteiten. Er zijn niet al te veel landen die dat hebben. In heel veel landen heb je alleen maar universiteiten, maar dat zijn dan universiteiten voor de toegepaste wetenschappen, zoals dat heet. Ja? Net zoals hier aan Vans hebben en Fond is. Ja. Hier hebben we nog een vraag van Pleun. Oké. Okay. Mijn vraag is, gaan kinderen in Japan en zo ook in het weekend naar school? Gaan de kinderen in Japan ook in het weekend naar school? Dat gebeurt inderdaad nog alles, ja. Ja, ja. Misschien is het wat dat betreft toch aardig om daar nog even nog iets verder op in te gaan. Er is onderzoek gedaan waar kinderen het gelukkigst zijn. En waar denk je dat kinderen het gelukkigst zijn? Op de wereld. Nederland scoort daarin heel hoog. Ja, dat hoort bij de top van de wereld. Dus kennelijk is Nederland een heel leuk land om kind te zijn. De Japanse kinderen, de Koreaanse kinderen scoren veel minder hoog op geluk. Want die moeten zo hard werken. Ja? In Nederland heb je meer ruimte om te spelen. We hebben nog ruimte voor twee vragen. In ieder geval daar. Eentje. Ik ben Fenne en ik heb een IQ-test gedaan. En het blijkt dat alle kinderen boven de 130... Ja. Of op de 130, ja. Die zijn dan hoogbegaafd. Hoogbegaafd. Maar, dan moet je zo'n IQ-test doen. Maar hoe kan je nou weten welke IQ-test je van tevoren hebt? Hoe kun je weten welke IQ-test je van tevoren hebt? Dat weet je meestal niet. Dat wordt ook meestal bewust niet verteld. Ja, dan begin je gewoon fris en vrolijk aan de intelligentietest. Dus dat weet je niet. Op het moment dat er mensen hoge scores hebben op een intelligentietest, dan zie je vaak tegenwoordig dat er speciale dingen gedaan worden op school. Ja. En dat die kinderen wat andere opdrachten krijgen op school. Ja. Laatste vraag hier vooraan. Mijn naam is Kees en wie denkt u dat de slimste persoon op aarde is? Wie denk ik dat de slimste persoon op aarde is? Dat vind ik net zo'n vraag als, wat vindt u dat de mooiste muziek is? Wat eet u het liefst? Ik weet dat nooit precies. En dat geldt voor intelligentie ook zo. En wat natuurlijk bij, als je kijkt wie de intelligentste persoon is, dan denk ik dat je heel goed na moet gaan, wat bedoel je nou precies met intelligentie? Ik denk dat iemand als Mozart, die was volstrekt geniaal, maar op een heel speciaal terrein. Op een ander terrein was hij helemaal niet zo bijzonder. Maar dat soort mensen, die kunnen natuurlijk, die zijn geweldig intelligent. En de allerlaatste vraag komt ook nog. Oké. Okay. Ik ben Max en hoe heet het? Is kunst ook een deel van cultuur? Is kunst ook een deel van cultuur? Volgens sommigen is kunst zelfs de kern van cultuur. Ja? Kunst heeft ook te maken met, heeft alles te maken met cultuur. Ik liet tot art zien van die Australische Aboriginals. Dat is hun kunst, dat is hun cultuur. En die mensen die vinden dat dat
Heel duidelijk, die kunst, dat is nou precies wie wij zijn. Die geeft uitdrukking aan wie wij zijn. Zoiets als wij bijvoorbeeld de nachtwacht heel typisch Nederlands vinden. Ja, we vinden dat de nachtwacht, dat is echt iets, dat is van ons. Nou, dat hebben zij met die cultuur. Dus de kunst is vaak heel specifiek onderdeel van de cultuur. Heel duidelijk. Oké. Okay. Even kijken, lieve kinderen. Ja, ik doe het ook. Okay. Ik kom gewoon even inbreken als u het niet okay. erg vindt. Sure. Dus ik ben de gemene man die overal weer een eind aan moet breien. Wat vonden jullie hiervan? Ik vond het leuk. Jullie ook? Ja, wil je dan een hartelijk applaus geven aan professor Tom van der Vijver? Meneer van der Vijver, deze zijn voor u. Hartelijk dank. Namens ons allemaal. Is het zo, meneer van der Vijver heeft een bosje bloemen gekregen, maar ik wil nog niet zeggen dat hij al meteen naar huis wil. Want hij wil best jullie nog heel even te woord staan dadelijk voor als je nog een vraag persoonlijk hebt aan de professor. Dat kan. Of je wil hem even een hand geven of een box doen. Kennen we de box nog? Ja, hoe ging die ook alweer? Perfect, dat is hem helemaal. Vonden jullie het leuk vandaag? Ja! Ja, nou wij ook. Als jullie dadelijk naar buiten gaan, dan is er nog een, dan krijgen jullie een diploma. Voordat je dat, dan heb je in ieder geval één diploma meer dan ik. Dat is ook eerlijk. Voordat jullie dit diploma krijgen, mogen jullie eerst even aangeven wat jullie hiervan vonden van deze dag. En daarna dan kun je dat inwisselen, is een evaluatieformulier, dan kun je dat inwisselen. De groene en de rode kaart die mag je houden, dus kun je thuis lekker mee spelen. Ja, dank jullie wel. Graag tot de volgende keer. Tot ziens.